mij nou trouwens? Ik heb mooi naam Ria Venema en Sepje Tamminga. En du wist alles hoe Havabra, sterker. Dat is toch wel iets leuks, hè? Wij hebben wel iets heel leuks. Vertel. Volgende week is sneun in Weidem concert, maar net samen een concert. Een heel bijzonder concert. Vertel. Wist u het? Ja, wij gaan een big band muziek doen. En het heet Memories of a Night Club. Waar is wij? Waar is wij? Dat is de Harmonie Weidem, de fanfare daarvan. En we hebben een repertoire van Glenn Miller-achtige muziek tot Amy Winehouse en ook Adele. I heard that you settled down, that you found a girl in your... Een beetje big band dus, maar wat je dan het hele orkest omgooien, Marten? Ja, nou, we gooien het niet helemaal om, maar we zitten wel in een hele nieuwe opstelling. Wij zijn normaal een fanfare, een korps. Wij zitten altijd in een soort van U. Maar de bugels voor en de sopraansaxofoon voor. En we zitten nou ja, de euphoniums en de legere toon, de legere instrumenten, die zitten nou varon. Dus dat is iets heel nice. Heb jij erin? Nee, nou nooit. Maar het leuke is dat mensen net stil hoeven te zitten op een stoel. Die kunnen maaien doen en doen, zien ze. Spannend. Heel erg spannend. Bot oefenen inmiddels? Ja, we gaan zondag gaan we weer repeteren. Dan hebben we een hele doorloop van het programma, omdat we er ook artiesten bij hebben. We doen Andrew Sisters komen langs, Frank Sinatra komt langs. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. Oké, wanneer is het? Hoe laat is het? 12 maart om Jelnjon in de Dwarreniepen in Weidem, in het Dwarpshuis. De harmonie. Ja, klopt. Ik ben zo benieuwd. Ja, wij ik. Wil je met vaker doen straks of eerst maar eens even Nou, wij zijn wel van gekke concerten, dus dat is... we wilden wel ergens oors van. Ja. Bij deze, gewoon even mailen. Ga je mijn site? Ja, op harmonieweidem.nl kun je de kaarten krijgen en er zit alles.